Imago Heerenveen had te lijden van onrust. Is dit zoiets wat houdt hopen op een wonder? En Usderk doen ze het oer de baan. Dit is de sport van maandag 18 maart. Goeie en welkom bij Boppenslag in deze uitsturing. Ik nog een verslag van de wedstrijd Ares-Weert. Basketbal dus. Maar eerst het voetbal, of tenminste de ranenzaken. Het imago van sportclub Heerenveen had de aanroende tijd flinke skeer oproen. Dat zei Frank van den Wal-Baken, een autoriteit op het gebied van sportmarketing. Sponsoren binnen ontevreden, supporters roeren hadden en op de werkvlier is het onrustig. En even van den Wal-Baken kan dat vervelende gevolgen hebben. In dit kantoor in Hilversum zit de goeroe op het meet van sportsponsoring, Frank van den Wal-Baken. Hij stier onder oren onder de basis van het Holland Heinekenhuis, de KPN-Eredivisie, Egon en Ajax en bracht de Rabobank bij de Hutfietsploeg. En hij volgt Heerenveen op de voet. Nou, in de voetballerij ben ik een Ajax-fan. Heb daar ook seizoenkaarten en zit daar ook zoveel mogelijk. Maar als ik zou moeten kiezen voor club nummer 2 in Nederland, dan kom ik toch wel terecht bij Heerenveen, denk ik, ja. Dat is ook wel wat heel vaak uit onderzoeken komt. Hè? Dat Heerenveen de second best is eigenlijk favoriet. Ja, en dat is toch ook de uitstraling die de club heeft. Door de jaren heen opgebouwd van gewoon hard werken. Is een beetje inherent aan Friesland. Ook over het algemeen aanvallend voetbal. Dat spreekt sowieso aan. Door de jaren heen. Ze hebben een behoorlijk wat sterren voortgebracht. En dat heeft toch weer te maken ook met goede scouting. Dus ja, het is over het geheel genomen gewoon een sympathieke club. Die zijn zaakjes altijd ook voor elkaar had. De klemtoon op het wut had Zuid al genoeg. Hij vindt dat het imago van Heerenveen net meer is wat het jedder wel west had. Een van de problemen op dit stuit binnen een tal ontevreden sponsoren. Nevens van der Wal-Baken een logisch gevolg. Als sponsor wil je A, geassocieerd worden met een winnaar. Sportief gezien een winnaar. En B, wil je geassocieerd worden met een instituut waar de zaakjes rollen en waar er geen onrust is. Als we rollenbollend over straat gaan en zelfs met rechtszaken, dan ben je als sponsor niet blij. Ik zal nooit aan een sponsor dan adviseren om onmiddellijk uit te stappen. Dat vind ik ook niet goed. Je bent een sponsor voor better en for worse. Maar als het structureel gaat worden en er is permanente ongein, ja, dan kan je als sponsor op een gegeven moment ook geen andere conclusie trekken van hier moet ik wegwezen, want ik wil niet geassocieerd worden met mijn merk met constant ellende. Nevens van der Wal-Baken dat de onreis de club ging goed. Het schijnt het imago dat oors altijd zo goed wie. En hij weet waar het om leidt. Ik kan het niet anders dan terugleiden naar toch de bestuurlijke kwaliteit op dit moment bij de club. Hoe je het ook bent of keert, als er onrust is, ongein is, dan moet je dat ergens naartoe terugleiden. En dat is dan de baas van het spul. De baas van het spul heeft kennelijk niet de controle over alles. Ik vergelijk Heerenveen ook wel eens met Ajax. In de zin van, als je bij Heerenveen werkt, dan moet je op een of andere wijze meneer Riemer van der Velde in ere houden. Dat is een soort, ik zou bijna willen zeggen, vader van de club. Dat is een soort, of een godvader van de club. Dat is hetzelfde bij Ajax. Johan Cruijff zal altijd boven Ajax hangen. Waarschijnlijk tot na zijn dood. Dat is bij Riemer net zo, zegt u. En Riemer van der Velde is Mr. Heerenveen. En als je dus in de leidende stoel, leidend met een korte ei, bij Heerenveen komt te zitten, dan dien je rekening te houden met Riemer van der Velde. Het feit dat je die man negeert en in sommige gevallen zelfs kleineert, dat vind ik dat je dan toch je managementkwaliteiten die je kennelijk wel hebt, niet hebt weten te vertalen naar de sportwereld. En dat neem ik dan weliswaar van een afstand, maar dat neem ik Heerenveen kwalijk. En dat is heel dom. Ik heb daar geen ander woord voor. Ik vind dat dom. Maar het is net zo dat Veenstra nevens van der Wal-Baken alleen maar ding verkeerd doet. De financiële situatie liep het een stuk beter en hij is razend enthousiast over het binnenhelling van de trainer Marco van Basten. Maar weet ik dat Van Basten, al liet hij dat naar boetentaan net blikken, ek kritisch is. Hij vindt het ook vervelend, al die onrust. Hij houdt zich er dan buiten, hij distancieert zich ervan, zo zit hij in elkaar. Terecht ook. Zal nooit wat over zeggen, doet hij ook niet. Maar nee. dat is de DNA van Marco van Basten. Een beetje vergelijkbaar met Frank de Boer nu bij Ajax. Die zegt ook niks van ongein. Maar dat irriteert die hem wel. focust zich op het spel. Maar het irriteert hem wel. Weet ik dat zeker. weet u? Ja, oké. Ja, dat weet ik zeker. Ja. Ja. Daar besluit dan de toekomst. De vraag is nou, hoe nou verder?
Nou, als ik in de schoenen zou staan van meneer Veenstra, dan zou ik onmiddellijk toch Riemer van der Velde uitnodigen voor een gezellige maaltijd. En daar houdt Riemer van. Met een lekkere borrel erbij. En dan zou ik het proberen uit te praten. Kan dat nog, denkt u? Alles kan. Is daar niet te veel al voor gebeurd? Er is veel gebeurd, maar als Veenstra nu openlijk ook naar buiten toe zou communiceren. Ik heb mij vergist en ik heb een fout gemaakt, een inschattingsfout gemaakt. Ik zie nu bij nader inzien, voortschrijdend inzicht, zie ik de belangrijke rol die Riemer van Velde nog steeds speelt achter de schermen. Dus moet ik die man voor de schermen halen. En ik heb in overleg met hem een functie gecreëerd voor meneer Van der Velde binnen Heerenveen. Dan denk ik dat het allemaal heel snel goed gaat. Dat is ook weer het opportunisme van de voetbalwereld. We wachten het al. Cambuur had Arune Vreet een knappe overwinning hellen op Helmond Sport. Een cruciale wedstrijd voor beide ploegen vreet in het Cambuurstadion. Maar maait het Wambleeuwen in de top van het klassement. En hier is Vasli Voet. Lid Mar Dijkstra steen. De afvallende bal die is nog voor Brouwers. En dan is het nog eens een keer Gouvens die het in zitten kan. Een trijetrap van Helmond Sport. Maar geen doelpunt. Stadig wordt Cambuur beter in de eerste helte. Prachtige combinatie tussen Bakker, Skokker, Bakker. En die krijgt hem correct net bij Juri Roze. Olivier ter Horst, de centrale verdediger, zit ertussen. Maar dan de corner van Oebele Skokker. En die komt wel op de golf van Michiel Hemmen. De nummer 14 van de spits van Cambuur zet de Ljouters in de 24e minuut op een 1-0 vastsprong. En een paar minuten later hier het 2-0 wijze matten. Maar dit schot eindigt op de peel. De omstandigheden werden hield dit wintersker in het Cambuurstadion. Maar in de 91e minuut is hier Melvin de Leeuw. Hij scoort de 2-0. De bevrijding is daar. Cambuur pakt 3 wichtige punten in Helmond Sport. En het Ljouters handdrukprogramma, want jong spelen zal weer de 4e uitreis naar Fortuna Sittard is makken. Er werd een treetje leger. Degradatie, daar wie haast net meer om te ontkomen voor Snitswitswat. De ploeg van trainer Johan Grote hellen maar 100 punten uit de eerste 18 wedstrijden. Maar toen wien er in 2 overwinnings op Riegen. En juster kwam AFC uit Amsterdam op bezitten. Ek een ploeg in de onderste region. Het is sneunt de morgen. Johan Grote steekt nog maar een sigaret op. Oer een peerhoeren. En dan speelt zijn ploeg Snitswitswat het cruciale dueltje in AFC. De tos met spullen zit al klaar op tafel. Grote drukt zijn sigaret uit en zet nog gauw even de opstelling van de chinstander op papier. Lieke degradatie, een paar weken lien nog een feit. Na 2 overwinnings op Riegen is er weer hoop voor de Snitsers. Ja, overwinningen doet wonderen. En dat is gewoon zo. Maar bij verlies dan... Ja, dat wordt een heel lastig verhaal. Er moeten nummers komen. Oh, moet ik even kijken. AFC, dat is de club van Jack van Gelder. En daar werd Snits, na 2 overwinnings, waar we het hoop kregen het. Daar wachten de Amsterdammers al zo'n 21 oktober van verliezen hier op eindelijk weer eens een overwinning. Snitswitswat woon de laatste 2 wedstrijden. En tijdens die wedstrijden ziet Johan Grote op een blauwe stoel. En dus wil Grote ek nou weer op een blauwe stoel zitten. Toen hij zo lang op die blauwe stoel zitten had, hij zei dat hij altijd mee woont. Dus nu krijgt hij van mij weer een blauwe stoel. En dan is het 2 uur en komen de matadoren het veld op. Jack van Gelder is de kleervaar. En ook de stoel van Johan Grote stiert kleer. Voor deze echte degradatietopper. Bij Weest kan Snits hele goede zaken van. En Snitswitswat zet goed uit aan. Want in de 14e minuut scoort Thijs Goes de 1-0. Prima doelpunt voor de Snitsers, maar Johan Grote bloot restig. En maakt het de aantekenings. 4 minuten later trouwens is alweer de liedmakker een feit. Verdiegener Willem Scherens maait de INI'en. En op een nij pakt Johan Grote het boekje met de aantekeningen. En let op, een grutte flater van verdiegener Marco Ahmed, die de bal waarom spelen wil op zijn eigen doelman, wordt onderschept door Jens en hij omspielt Van der Meulen en zwargt het voor de 2-1 vastsprong voor de Amsterdammers. Snits mist de scherpte en Johan Grote shot het stadig gewoon misgaan. Pak die bal, man! Hey! Kom aan, Marco! Pak die bal nou! Ramon! En als in de tweede helte Joost Heij de 1-3 maakt,
liek het dien mij Snits. En eerlijk is eerlijk, het zit Snits in deze wedstrijd echt net echt mooi. Ja, leid al! Godverdorie nou eens toe. Dat was best om, ja. Jongen. Maar dan, een kwartier voor de eind, zwarget Kevin Huytema naar een blunder van de doelman van AFC voor de ontsluitingstreffer. En in de zo'n 80ste minuut lakert het glok Snits dan toch nog daar. Hier, de treien van de voet van Thijs Goes. Zijn wel, hè? Ja! We zitten dan al rom in de blessuretijd. Maar komt er nog een winnaar? De spanning is van het gezicht van Johan Grote uit Skeppen. En dan nog een onval van AFC en het doelpunt. Het doelpunt van de Amsterdammers. Maar het doelpunt werd oorkeurd. Vanwege boetenspul. Verontwaardiging bij de Amsterdammers, maar de enorme opluchting op de bank bij de Snitsers. En dan gelijk nooit dat oorkeurde doelpunt. Eens met 10 tellen daarna. Nog 1 keer een onval van Snits Zwart. En daar is de invaller, Joni Gregoria. En hij bepaalt de eindstand op 4-3. Het is het wonder van Snits. Want Snits wint op een nij. Johan, dat kind eigenlijk helemaal net. Nee, dat kan ook echt niet. Dit is ongelooflijk. Wat een wedstrijd. Helemaal op de kop. Hè? Nog een punt in de laatste 3 wedstrijden. Dat bedoel ik. Degradatie, hoe het voorlopig hebben we moeten houden. Nee, daar hebben we het voorlopig even niet over. Dinsdag beker. Volgende wedstrijd. Hey. Dank. Jo. Mooi, een bliede Johan Grote. De staan in de topklasse. Achilles 29 had een behoorlijk godsline van 8 punten met de nummer 2, Linden. Maar zeggen we onderin, daar is het spannend. Dat begint bij AFC en Hollandia. Zij zitten echt in de gevarenzone. Snits wat had nou liekevolle punten als Gemert. De laatste 3 ploegen vliegen er vooruit. De nummer 3 moet er nog om spelen. De topper in de eerste klasse van het snijsvoetbal gaat tussen FVC en Erika. De Ljouters binnen koprinner. Erika stiet tweede. Na 11 minuten komen de gasten al op een vastsprong. 1-0 toch Kelvin Jager en Erika op een 1-0 vastsprong in Ljouwert. 10 minuten later is het wolfwerk gelijk. Bleker naar Robin Hollander en die naar de vrijstaande oudspeler van Cambuur René Hoen. 1-1, belangrijke goal voor zelfs. Hier komt de 2-1. De vlaggen gaat omheen, maar het is geen boetenspul. En dus mijn Norman Lovers terug in. En scoort hij de beslissende 2-1. Vanzelfs is daar nog altijd de vraag wie dit nou boetenspul of net. Wat de vlaggen omheen, hier is duidelijk te zien bij lange nee net. En dus mijn Norman Lovers gewoon terug in. En het doelpunt maatje 2-1. Erika doet goede zaken in de haatklasse. In de eerste klasse F. De staan. Het is verschrikkelijk spannend. Erika is nou op basis van doelsaldo de koprinner, maar had liekevolle punten als FVC. Wielstek Achilles nog meedocht in de strijd om de titel. De basketballers van Ares binnen al wis van de play-offs. De Ljouters staan 5e op de ranglist, maar willen graag het 4e plak bezetten. Dat zou thuisvoordeel opsmieten in de naaicompetitie. Na het sneu verlies verliezen week in de beker moest de knop dus om in de wedstrijd zijn Weert, Sneuntioen, in sporthal het Kjellediekje. Weert is een zeerstander dat Ares vaak moeite mee had. De ploeg had een sterke ongeval. In het eerste kwart gaat het leek op. Ares liet er nogal eens wat stekjes vallen. En zo gaat het vaak mis in de passing. En daar profiteert het in het blauw tenue spelend Weert dankbaar van. Scoren van Antoine Kater al wat zien. Dan een goede ongeval van Ares. Sam Givens op Charles Poels. En dan had hij een dunk in gedachten, maar de uitvoering is gans minder. En zo kan weer bij name van Ramon Fletcher er al wat tolven van maatje. Het is een leak opgaande strijd. De laatste score in het eerste kwart is voor Ares. Sam Givens zet de staan op 16-18 in het voordeel van Weert. Coach Erik Braal wies de man op Harren Flatus en dan liet Ares zien dat ze luisteren gaan. De rebound is hier voor Ares. En dan mooi Sam Givens het armuitje. 23 njontje.
Ares keert terug. Valentijn Liedmeijer. En die vindt dan Sam Gibbons. En Gerald Williams waarom op Gibbons. 24 jongens. Sam Gibbons goed op schot. Hij zou in totaal 20 punten scoren. Sam Gibbons die hier de lijn uitzet. En dan is er de 3-punter. 31-20. Weer komt er even net onder de pas. De rebound. Zoals ze vaak voor Holcomb Vee. En dan wordt het hield dit weer Sam Gibbons. Hij wordt die stelling gebracht en is wis 33-20. Ares is op weg om afstand te nemen van de tegenstander. De schotklok nog royaal op 9 seconden, maar de 3-punter van David Michaels moet er wezen. 37-23. En na het tweede kwart staat Ares dan royaal op voorsprong. 42-26. Terug deze score van Charles Poels. En na het schoft zet de ploeg van Erik Braal nog even on. De break wordt prima uitspelen. David Michaels, 44-26. Weer komt er net weer om scoren ta. Sam Gibbon, 46-26. En zo gaat het maar terug bij Ares. Het blok. En dan de fast break. Van zelfs is het Gibbon die het aanmaakt mooi. De dunk, 48-26. En verdien het kent weet het net meer in water krijgen. Holcomb en Poels liet je together weer gek te mooi zien. En Charles Poels, sterk als er is, die maakt dan onder de basket aanmaatje. Hij maakt er dan 50-26 van. Poels wie goed voor 30 punten in de wedstrijd. En na 4 minuten in de tweede kwart weet weer voor het eerste basket te vinden. Antoine Carter die 50-28 ondertekent. Terug 2 vrije worpen wordt het dan 52-28. Hier het blok van Holcomb. En dus de break. En met een lay-up van dezelfde Whit Holcomb wordt het 54-28. De verdediging van Ares die goed. Prachtig blok van Charles Poels, de fast break. De Paul op Michaels, 56-28. De ploeg van Erik Braal had vleugels kregen. Ze spelen weer echt van de matten, mooi flitsend onvalspul. Hier is een prachtige score in de maak. Maar gemak wordt hield dit weer de vrije man voelen. En is het uiteindelijk David Michaels die de trekker oerhelly mooi. En dan de stand op 61-30 brengt. Het publiek dat komen weer zeer een fantastisch tweede kwart dat eindigt op een stand van 64-32. In het laatste kwart liet Ares de teugels dan begrijpelijk wat vieren. De laatste score is verweerd. De eindstand 84-61. En daarmee houdt Ares zicht op het vierde plak. En dan moeten we eigenlijk 1 keer meer winnen dan Zwolle doet. Dat is een spannende strijd. Nou, dus de komende wedstrijden zijn gewoon eigenlijk allemaal finales voor ons. We spelen nog een aantal wedstrijden thuis. Dat is gunstig voor ons. We zijn thuis erg goed. Maar het zal spannend blijven tot het einde. Het werd nog een gemakkelijk avondje. Ja, in de tweede kwart pakten we een grote voorsprong. En die hebben we eigenlijk de tweede helft vast kunnen houden. Maar ja, op zich een goede winst. Daar kunnen we zeker blij mee zijn. En, ja, zeker na die wedstrijd donderdag in Den Bosch hadden we wel even een win nodig weer om op het goede spoor te komen. Maar ja, voelt goed. De stand dan. Den Bosch giet onder leiding. Zij hebben 50 punten uit 30 wedstrijden. Ze worden volgen terug Leiden met 48 punten uit 30 wedstrijden. Op het 5e plak vinden we dan Ares Verom met 34 punten uit 32 spelen wedstrijden. Dus Dirk komt heel dichter bij de baan. Tenminste, als we uw trainster Sjoukje en haar huid Roel Leeuwenmaaien. Traint wordt er in alle gevallen. Het traint. We gaan in Wolverkeer dat Dirk nou met echte werk ondergang is te zien. Hij traint als een beer. Hij traint als een beer? Ja, hij traint heel best. Uw Sjoukje is de trainster van Us Dirk. Maar wat treffen we aan? Sjoukje met een oorhinder. En een oor begroot het haar om Dirk. Nienke. Oors doet Sjoukje dit altijd. Maar hebben we intussen ben we zo rijk dat we personeel in hier kennen? Wie weet. Ik weet het niet.
Maar doe je dat wel vaker? Jawel. Wat vies van Dirk? Nou, ik vind hem wel lief. Hij doet gewoon wat je zegt. Dus. Er zit pitgenauw in, daar hoef je net erin te zitten. Nee. Ja, nou Maar hij is noffelijk in de omgang en dat is heel belangrijk. Dus dat je vertelt dat hij net uitmaakt wat er gebeurt, maar dat de piqueur dat doet. En hij moet het aan zijn leren. Hij traint als een beer. Hij traint als een beer? Ja, hij traint heel best. En je hoort een wedstrijdje. Het is een Frans hinder. Fosje Tweetel die is al gekwalificeerd in 22. Maar dat weer door de baan hartstikke dreig. Dat is een jonge Fransman. Voskje is dus Joet de zinstander. Deze is dus beter als Dirk. Nee. Dat zal we net hopen. Nee. Oh, Het is een leuk partijtje voor elkaar. Het wachtje is alleen nog op de trainster. Zou ik nou weer zo krek wel een oor hinder? Ik ontwaar me wij toch, dat is toch hier alleen nog voor Dirk geweest. Nee. Ja. Nee. Nee, maar oefenen. Ik ben ook oefenen. Ik heb nou het vaker mee aan. En de eerste keer wie die alleen nog, toen gewoon in de bocht vooruit. Ik denk, ja, dat moet hem eigenlijk, dat moet hij net volhouden. Dus hebben we de vorige keer wij een hinder ernaast. En dan doen we Joet even achter een hinder aan. En dan, als dat goed gaat, dan ben je wel een heel eind. Dan gaat ze los. Eerst even warm draaien. Poes. En dan de wedstrijd onder het zaakkundige commentaar van Roel Wagenaar. Roel, hij rent er nou aan de orenkant, Ja. maar dus hij doen ze het Ja, hij mooi. doet het roer. Hij had een hele mooie loop, zeggen wij. Dat jouw mensen kan zien voeten heel goed kwijt. Dat is voor Sjen. Dus technisch is het hartstikke mooi. En nu ging het er maar van nou, hoe het kinder, schielijk. Maar om zijn motoriek is het boven gemiddeld. Mast wel voorop! Dit had altijd het punt geweest dat we extra met hem omgriemen moesten. Normaal we sloegen rugzouw en dan doet er 2 treden van de bocht. Oké, Nou, dus, en nou misschien hebben we dat Jorik docht. Spannend. Hartstikke spannend. Nou, volgens mij taalt het er net niet. Alleen nog, ik al omdat er ouwleid is, daar rent hij een farm. En dat is Joert de opzet. Ja, hij zit net, hij blijft mooi op beide kanten erin. Ja, Hij super. brutst net uit. Nee, hij brutst net uit. Nou, ga je op een finish Nou, aan? ga je op een finish al even leren dat met de finish leidt. Even naast elkaar. Ik net meer als naast elkaar, maar even leren, jongens, daar is de Maar herrie. hij leidt achter. Dat is de herrie. Nou, ik denk dat Sjouk dat mijn zin doet. Waarom? Dat weet ik net. Sjoukje, wat voest ervan? Nou, gewoon hartstikke goed. Wacht even, ja. Hij had het bloed een beetje tint, dus hij wil net zo goed stilstaan. Maar hij ging eigenlijk hartstikke goed. Alleen, op het allerlaatste moet hij toch nog een keer proberen. Maar ja, toen wie hem eigenlijk al klaar. Dus het ging wel eigenlijk goed. Hij gaat onder de douche, hè? Gaat hij onder de douche? Hij gaat nou onder de douche. Dan wil ik eigenlijk horen wieken weer even oefenen en dan met de startauto erbij. Nou ja, en dan, ik was het net met de zist, maar dan ben we toch wel hartstikke vier dat we kwalificeren kunnen. Hij komt wel hut. Hij komt hartstikke hut. Show is over. Dit weer de sport. Na je weekend die dan ben we er weer, maar vanzelfs ik alle dagen in uw nijsprogramma's op radio en televisie en ik op internet omtinken voor sport. En ik wens je een heel mooie junta. Doeg!